Wat is voor je? Is het eigenlijk verstaan, joh? Kijk, toen is die eerst naar de school. De eerste school wordt het af. Focus. Offense. Daar heb ik gezien van die Engelsmannen wat nou eerst Afrikaans begon praten. Die 18. Hij is nou op die bus op pad hier naartoe. Toen praat Afrikaans. Toen van, wat? Je verstaat wat ik zeg? Oh my gosh. Hulle skroef hulle skop hou dit. Laat hulle 'n bietjie in die steek. Nee, definitief. Allemaal skoppen, alles recht, alles diep. Ook sy knie gesê het. Deze meisje is heel erg. Die ref is regtig just Chawlo. Die word te veel van die Villagers coaches is geskreef van die kant en af. En hy vir sê Kort daarom zeker. Zie? ek sal nie kan speel. Die word te veel geskreef. Je weet niet wat moet je doen. En die bench ook aan. Ja, hy begin die bench ook skree en nee, ja, bliksem. Tot die keuze gemaakt moet worden, weet je niet wat je moet doen. Jy was 'n kaptein en 'n onderkaptein vir 'n rede. En jy het jou weet jou drivers, jou fly-offs en sulke goed. So ek hoor nog coaches ook en so. Moet je zien zaterdag. Erg. Als die mensen hier zien, daar begint zitten, waar hij bij tafels met die sambrille. Ah. Is erg. Villagers ouers het geworden. Dat is crazy. Dan kom je binnen in 22, hij kan. Dan beginnen we eerst schreeuwen. Goeie besluit. Jardar. Stinger uit die kakkel hou. Dan van zo'n bab. Los. Dat is lang kan Moenie weg. So. Ballen toe. Ballen toe. Ballen. Alles behalve. Ik had je order op de ballen gezet.
Joe, man, oh, goed, kijk eens erbij. Ah. Maar niet de 15 seconden. Oh. Die gaan nou tight wees hier bro. As hulle moet nou net. Hulle moet nou net hier iets gaan nou hier gebeur hou. Dis nou scoring game nog. Ja, is nou. Ja. Ik zeg het ook, hij moet ons gaan weg. Regtig. Nou moet jy vat. Ah, hy het toch gesê bind gelos hier. Stil. Mol. Hands, zo. Hands. Yes. Hij tijd op. Draait zich af, die af. Maar dan moet je gaan handskut, man.